Bijna 5 jaar geleden zijn wij begonnen in het buitenland met een familiegroep. Trouwens onder initiatief van Mathieu Martens, die trouwens ook nog medestichter geweest is van de Vlaamse Alzheimer Liga, en met de warme en actieve steun van Jan Hertekant. 5 jaar geleden, en zo'n 2 jaar geleden, kwam daar een zekere Godlief binnenlopen. Staat nu naast mij. En ik zou eens even van u willen vragen of horen, hoe ben jij eigenlijk bij de familiegroep terechtgekomen? We zijn eigenlijk daar terechtgekomen via mijn dochter. Zij was daar terechtgesteld in het rusthuis. En zij vroeg me op een dag, waarom ga je niet mee naar zo'n praatgroep? Je kan er toch maar een minuut van opsteken. Of gewoon een keer luisteren. Je weet nooit niet tot wat dat zal leiden. En zo ben ik bij de praatgroep eigenlijk terechtgekomen. Dankzij je dochter. Ja, dankzij de dochter, waar ik zeker nog dankbaar voor ben. En goed, je bent de eerste keer bij ons gekomen. Ik herinner me hoe je daar zat, naast de dokter trouwens. En hoe heb je je dan gevoeld, zo na die eerste orgaan? Heb je daar iets aan? Of hoe was dat voor je? Ja, de eerste keer heb ik daar een beetje stil bij gezeten, een beetje geluisterd wat de rest vertelde. Ik dacht, ik zal wel zien wat dat daarin brengt. Dat zal waarschijnlijk toch niks voor mij zijn. Maar ik kwam bij mijn heel goed gevoel buiten. Dus ik dacht, ja, de volgende keer zal ik wel zeker, al was het alleen dat ik ging. Maar zij bleef met mij maar altijd meegaan. En daar ben ik haar nog altijd zeer dankbaar voor. Ik hoor u van toch wel iets zeggen van, goed, daar was ik dankbaar voor, dat heeft voor mij iets gedaan. Heeft dat ook voor uzelf en uw moeder en uw relatie met uw moeder iets betekend? Of iets veranderd? Dat heeft bij mij heel veel, zeker heel veel veranderd. Want ons moeder die wist niet dat ik daar naartoe ging. Zij vroeg telkens, waar ga jij weer al naartoe? Ik vertelde altijd, oh moe, ik ga naar iets anders. Naar slaapkliniek of naar iets anders voor haar maar kalm te houden. Zij mocht van mij niet weten dat ik om hulp ging. Ik ging er gewoon luisteren en ik kon er ook mijn verhaal kwijt. Ik kwam kalm buiten, ik begreep haar beter. Zij vertelde mij ook in de week altijd als ik geweest was, dat zij maar met 1 mens kon overleggen en met 1 mens praten. En dat was met mij. Ik stond altijd paraat om naar haar te luisteren en gewoon haar laten uit te praten. In het begin kon ik dat niet, want ik kwam dagelijks in conflict met haar en kwam al wenen buiten. Eenmaal de praatliga, de praatcafés bijgewoond, kon ik haar heel goed begrijpen en dacht ik heb er weer ietsje van opgestoken. Wat lief heb tegen die 2 jaar ook dikwijls raad gegeven aan mensen die voor de eerste keer kwamen. En wat is het? Ik zeg nog altijd, en ik zeg het zeker nu, in het begin was ons moeder nog niet opgenomen in haar rusthuis, nu is zij ondertussen al opgenomen. Ik zeg aan ieder die tegenkomt, en zeker in het rusthuis of de afdeling dementie, probeer alsjeblieft er even naartoe te gaan, te luisteren. Ik denk niet dat je eenmaal zal buitenkomen zonder er niets van opgestoken te hebben. Want je leert er elke keer iets bij, zeker met mensen die al meer tegengekomen zijn als jij. En daardoor blijf ik er zeker naartoe gaan. Dat moet daar horen. Dank u.